Welkom in de filmruimte hier. Oké. En weten jullie wat ik hier doe? Wat? Filmpjes bekijken, filmpjes maken, oude filmpjes. Vind je het leuk om hier te werken? Ik vind het heel leuk om hier te werken en zeker met oude filmpjes. Want dat vind ik toch wel heel mooi om die weer, zeker omdat die dan vaak heel kapot zijn en niet goed meer gedraaid kunnen worden. En ik zorg dan weer dat ze weer gemaakt worden en dat ze weer gedraaid en vertoond kunnen worden. Want weten jullie trouwens wel hoe een film eruit ziet? Nee. Ik bedoel hoe die gemaakt wordt of hoe het, nee? Dat is een filmband, hè? Ja. Een filmband, ja, dit heet dan 8 mm. Daar hebben ze vroeger heel veel filmpjes mee gemaakt. Kijk, dit is dan een film die ze eigenlijk in de bioscoop draaien. Maar 24 van die kleine beeldjes, 24 beeldjes, is nog maar 1 seconde. Nou, het alleroudste filmpje die we hebben, die is van 1911. Dus daar houdt in dat het dan volgend jaar, 100 jaar inderdaad. En dat is voor ons dan weer hier bij het Limburgs Museum weer een mooie manier om dan weer extra aandacht te krijgen. Hoeveel filmpjes liggen hier ongeveer? Tot nu toe hebben we al meer dan 1000. Dat is veel. Dat is veel. Waarom zijn er in het Limburgs Museum eigenlijk filmpjes? Ze hebben ook spullen, dat heb je dus vast wel gezien, hè? Oude spullen. En die laten ze ook zien aan mensen die hier komen kijken in het museum. Het zijn wel spullen die dan op dat moment, je ziet er niemand, hè? Niemand beweegt erin. Een film kan dan weer tot 100 jaar, daar heb je nou net een stukje van gezien, tot 100 jaar teruggaan. Dus als hier ergens een uniform hangt van een soldaat, dan kunnen wij nog de beelden laten zien.